Het is tongersje 23 januari, de dag dat Nederland blied is dat het taf valt. Maar de Tia van Marco Borsato. Het is ook de dag dat in Ljouwert de Caravana los is. En in Biens zullen we praten over componist Kees Bielstra. Kees kon ontzettend tekeer gaan in Pomeranten. Goeien en welkom bij Bient. Aansem praten we over huiden die het meer vallezen matten onder de band. En kunstenaar Joost Smit wil een chinroet litten in de tentoonstelling Koninklijke Portretten in Haskerdieken. Want hij vindt het maneerd, dat hele koningshoes. En of ze geschikt zijn of niet, dat is nog niet eens in vragen. En dan, waar staat het voor? Vreed, 18 april, is het Verlien dat de Friese componist Kees Bielstra hommels verstoor. Reden van regisseur Pieter Verhoef om bij widow Fenna Bielstra een film te maken. En de makkers willen dat dat dan financierd wordt door de zogenaamde crowdfunding, waarbij bedrijven, maar vooral ook particulieren, een financiële bijdrage jouwen. Dit om Kees Bielstra de ere te jan niet om tak komt. In zijn wemplak Grauw is juist er onverwachts Kees Bielstra verstoren. Bielstra wie bekend als programmamaker bij de Squalradio en televisie van Omroep Friesland en als componist. Ze maken de muziek van bioscoopfilms als De Dream en Nienke. Tal van theaterproducties van Triater en wie er jarenlang leider van het combo van Rinus Gratema. Kees Bielstra is 58 jaar geworden. Ik ging hartstikke vlokken in die kerken, ja. Ja, ik wil lullig omdat... ja, je kan er niks in doen. Tjen wie moet je lullig wijzen, maar gewoon hoe vreed het menselijk lot wezen kan. En dat er zo'n hoop lamlullen maar heel oud worden en zo'n geweldig talent, 14 te jong, sterrenmast. Daar kun je op zo'n moment dan echt lullig om worden, ja. Na het zien hier vindt Pieter Verhoef daarom de tijd nou riep van een monument voor zijn vriend Kees Bielstra in de vorm van een documentaire. Joet komt er daarvoor waarom met Grauw. En te jaren met de wereld van Kees zoeken ze even op de werkkamer van de componist. Nou, dat is lang lient. Oh ja, daar ziet het warmeltje. Ja. Goh, dat is een tietlien, zus. Goh, ja, hier zit het dan. Te screwen en de dingen voor te spelen en dan ze spelen de thema's voor en dan vragen ze wat ik ervan vond. Dus ik reageerde. Als ik net reageerde, dan zei er, oh, dan vind je het zeker niks. En als ik het mooi vond, dan vind ik dadelijk reageerde ik enthousiast. Dus, en dan kon ik heel goed zien. Hij kon heel goed zien. Hij wie altijd heel iepen over zijn eigen muziek, zeg maar. Maar soms zei hij, ja, maar dit moest even jaren. Maar dit is met jaren. Dat heb ik vannacht nog. Ja. Ja. Oh, onze radin. Oh, ver weg de radin. Ja, hij hier wel... Want hier was een slok erbij natuurlijk. En dan wie er 's nachts zo aan het werk en dan wie er... dan hier wat bedronken, hier wat schreuren. En hier wordt heel vaak ontdekt van, dat het aan de orenmoors helemaal niks wie. Maar hier er 's nachts erbij schreeuwen, dit mat wol. Zo van, een mooi vind ik dit ook nog mooi. Ja, en dat bleek ik mooi te weten, een mooi thema. Ja. Goh. En dan zocht Pieter Verhoef de partituur van de film Nienke op de piano staan. Dat Matta Versels even spelen. Ziet Kees hier vaak? Ja, hij had er opdrachten hier voor maar ik voor hemzelf wel. Alhoewel hij zo nooit gewoon van bladmuziek spelen of zo. Echt altijd een beetje proberen wat nieuwe dingen te maken. Hoe zou je de muziek van Kees Bielstra omschrijven? Zeer atmosferisch. Soms ook wel een beetje somber. Van de filmmuziek. Hij weer beter
in de melancholieke sferen dan in de opgewekte dingen. Dat kon ik wel. Maar in die melancholieke dingen kon er zijn eigen basisgevoel beter kwijt, liep het wel. En dus heel atmosferisch. Prachtig van het instrumentarium en kleur, zeg maar. En de arrangementen. De keuze van de instrumenten. En als erop aankwam, ongelooflijk teer. Ik hoor hele tere muziek maken. Die haast net jaren als je de scène zegt, maar zonder de muziek wie het voor de helft minder was. Kameraden, het zin is van een wet binnen van betinken dat we net verder kunnen. Maar als ik het goed heb, hier naar wij wat oorzien holen, is net? We zitten hier in zijn studio, zijn werkkamer. Ja. Het is nog helemaal intact. Het lijkt wel een soort museum. Is dat bewust? Ja, ik heb al je precies al litten dat is, want als ik dingen voordag, dan denk je, heb je een lege kamer, dat vind ik net leuk. Dus ja, het is precies raar. Op de groen lezen nog een soort partituren. Heb je nog werk voelen wat net uitgebracht is? Nou, net zozeer echt wat kleerlijn, maar er stier nog een toren op een piano. Dat wie voor de opening van Belvedere. De dag dat Kees overleden is, wie er met zijn bijeenkomst in de Belvedere om de opening 24 november te bespreken. En dan zou de koningin komen, dat werd een half jaar geheim. En Kees zou een gasconcert maken. Een gasconcert? Ja, verboden. Ja, en ik denk dat het daarvoor weer toen had er daar wat mee aan de gang geweest. Hier direct wat aantekeningen al van maken. Een beetje Kees Bielstra zijn onvollendete. Ja. De typisch Kees-akkoord. Ja. Dit is het laatste wat de schreeuwen net. Ja. Die autonome muziek, die net in tjensting van een film, een theater of een televisieprogramma, daar hier ik hem graag volgewild in wat er dat wordt. Dan wie er een hele eigen naaie wij in gingen. Wel onvervreemdbaar, hoe heet het in Fries, Kees. Maar toch dan hier hele naaie dingen onderzocht. Dus hij stinkt correct op dat punt omdat het waan. Dus dat is deer zonder dat dat net koer toen het deer. Ja, Mis je hem? Regelmatig. En zeker als ik soms die muziek opzet, dan bij het werk achter de computer. Dan, ik word net sentimenteel van, maar dan kan ik het soms even net droeg horen. En dan zie ik hoe wij te ontwerp wie en in het café zitten. En dan komen we soms urenlang zitten te soepen en dan weer het alsof we in een soort onder een glas een koepel zitten. En dan maken we ontwerp wie en dan weer de brood helemaal van us. Ja, mensen die dit project financieel stiepje willen, kunnen voor verdere informatie te lonen op de website www.keesbielstra.nl. Alle kunstenaars die het meidoggen onder tentoonstelling Koninklijk Portret in Haskedieken staan positief zien hoe het Koningshuis. Uit zijn Joost Smit van Eenwierm, want hij wil een chinloert jaren litten. De tentoonstelling lukt al honderden bezoekers en Azen verhuist het naar het museum Willem van Haren.
vind het een verouderd iets. Het is ondemocratisch. Mensen worden alleen vanwege hun erfenis koning. En of ze geschikt zijn of niet, dat is nog niet eens in vragen. En dan, waar staat het voor? Eigenlijk is het koningschap komt voort uit een overheersing van de bevolking. Dat past niet meer in de 21ste eeuw. Nou, hierbij is het dus heel duidelijk dat ik wist op een gegeven moment van, nou, ik wil iemand van het Koningshuis. In dit geval leek me het handigst om daar Beatrix voor te nemen. En dan iemand te zoeken die net de tegenpool is. En dat heb ik dus menen te vinden in Rosa Luxemburg. Rosa Luxemburg is op de eerste plaats is dat ook een vrouw. In die zin hebben ze dus ten aanzien van eventuele emancipatoire ideeën, zit daar een zekere mate van gelijkheid in. Dus heb je twee even grote grootheden die je met elkaar zou kunnen vergelijken. Rosa Luxemburg is alleen iemand die het kapitaal en de hele kapitalistische wereld niet naar één hand of naar een kleine groep wil. Die wil dat uitspreiden over de totale bevolking, over het totale volk. En daar heeft ze voor gestaan en daar heeft ze uiteindelijk ook, zij het in een wat vervelende en rare constellatie in 1919, het met de dood moeten bekopen. Het is een grote tegenstelling. Ja. Maar dat geeft wel aan welke keuze je eigenlijk zou moeten maken voor je volk. Volgens u? En niet namelijk met een groot buitenverblijf van weet ik veel hoeveel miljoen ergens in een ontwikkelingsland kiezen om daar je vakantie door te brengen. Dat stoot mij werkelijk enorm tegen de borst. Ja, morgen joggen we bij Tineke Fischer. Zij had de expositie betocht en organiseert. Je zou het denken dat een grutpad van de jonge ouders vaak met de noors in de bennenboeken zit. Maar in werkelijkheid wordt maar 50% van alle ben vallezen. Met name de huid die je het hoor. De nationale valleesdagen die just eruit zit binnen. Maar de huiden weer vaker aan het lezen krijgen. We praten hier verder met uw zaakkundige Sjoerd Bootsma en Antoinette van den Berg van bennenboekenwinkel De Toverlantaarn uit Ljouwert. Welkom allebei. Nou, Sjoerd, dat ik me daar uit zetten. Bist u vroeger als liedjongen vaak vallezen? Elke dag stipt door mijn vader. Door die huid? Ja. Dus dat is een uitzondering? Nou, ja, zo voel ik me soms wel. Maar dat is een beetje de rolverdeling bij je thuis. Ja, heel duidelijk. Mijn moeder die kookte heel lekker en mijn vader las voor heel goed. Oké. Ja. En verneemt u er profijt van, hoor? Ja, nee, wat? ja. Nou ja, ik maak heel veel festivals en evenementen. Dat zijn eigenlijk verhalen. Hè? Net zoals dat de Efteling eigenlijk ook een verhaal is, zijn onze festivals ook verhalen. Hoe bedoel je dat? Nou ja, ze hebben een aankondiging. Dat breng je op een bepaalde manier. Ze hebben een middenstuk. Dat is wanneer het festival plaatsvindt. Met allemaal muziek en allemaal andere literatuurdingen doen we eromheen. En we doen filmdingen daaromheen. Samen is dat één verhaal. Zo brengen we dat ook. En dat heeft natuurlijk een einde. Dan maken we mooie filmpjes en dat is het einde van het verhaal. Dus we brengen dat heel erg als een verhaal. Dus voorlezen voor mij heeft heel erg mijn fantasie vergroot. Het bevordert de creativiteit. Ja, absoluut. Ja. Want die cijfers, we weten nou ook de helft van alle band, ja, die willen vallezen. Maar 8% door de huiden, daar schrik ik eigenlijk van. Ja, dat hadden wij zelf ook wel inderdaad, toen we de cijfers echt hoorden. Ja. Dat zo weinig vaders eigenlijk voorlezen. Heel bijzonder. Is daar een verklaring voor? Nou, ik denk sowieso nog steeds dat inderdaad veel vaders misschien werken. En daardoor minder thuis en minder voorlezen. En dat moeders die taak toch wel heel makkelijk overneemt. En dat ook s'avonds dan mijn vader die werkt ook altijd. Ja. Is het ook niet gewoon een beetje dat vaders mannen misschien wat meer bang zijn om stemmetjes te gebruiken en wat gek te doen? Om gek te doen inderdaad. Misschien ligt de lat voor hun gevoel ook wel heel hoog. En vinden ze dat heel moeilijk om daar inderdaad aan te voldoen. Terwijl eigenlijk voorlezen gewoon, het maakt niet uit hoe je het doet. Als je het maar doet. Het moment samen, dat het belangrijkste is. Maar verneem je dat ook want je werkt in de bennenboekenwinkel hier in Ljouwert, de Toverlantaarn. Verneem je dan ook dat er meer vrouwen eigenlijk ziet je om bennenboeken als huiden? Ja, dat denk ik wel. Ja, ik denk dat er meer vrouwen komen als mannen inderdaad. Het wordt wel steeds meer. Leuk is ook te zien dat steeds meer opa's komen.
Maar vrouwen zijn daar toch meer in thuis. En ook makkelijk om dat als cadeautjes te kopen. Vinden het ook leuk om daar uren tussen te snuffelen. Ja. Dus ja, maar even nog over die 8%. Want we hebben even, ik ga even te snuffelen West, maar in het Omroep Friesland gebouw. Even om te zien, ja, uw eigen corrivee. En lezen die de band eigenlijk wel voor? Ik had vroeger een soort dien. Eigenlijk te min. Dat is hartstikke leuk werk. Ik maak er hele hoorspelen van. Mijn stemkes en mijn band vond dat helemaal net leuk dat ik dat deed. Waar leest er bij je voor? Nou, vooral ik. Ik ben een heel soort beide bandjes, want mijn vriend is net zo volle thuis. Ben je toch een type die dan oren-stemmetjes nooit doet? Nee, want die hakt net. Surinaamse accenten en Belgische accenten. En, dat sloeg nergens op, maar viel wel heel erg leuk. Je mag dat zelf ook een beetje leuk maken. Ik trapeerde mijn vriend er dit weekend op dat de beide bandjes naast hem zitten. Bij allebei aan één kant en dat hij een boekje op scoort hier en dat hij ontvallen is weer. Dus dat gaat de goede kant op? Ja, het wordt heel niet beter. En welkom bij 2 Rodelweg van Noorderwind op deze toer. Ik had een stiefdochter, die kende toen hij 4 weer. En die had nog een paar keer vallen. En het leuke is, hij komt uit Noord-Holland, met hem natuurlijk. Dus ze weer helemaal het Fries net machtig. Dus ze had voor mij een aantal Friese boekjes had ik haar wel vallezen. Om haar een beetje in de kunnen te brengen met het Fries namelijk. Ik ben nou paken en ik ga nou vallezen in een squallen. Want ik had het nou weer een tijd. Maar hij had het nooit een tijd, die vis te druk. Ja, 8% van alle heiden lezen voor uitzijn. Als je bij Omroep Friesland werkje, dat is een 100% scoren. Maar waarom is lezen, vallezen zo belangrijk? Ja, het heeft heel veel verschillende redenen waarom het zo belangrijk is. Ik denk dat het allerbelangrijkste is inderdaad dat het gewoon knus is. Het is intiem, het is gezellig, het is een moment voor jou en je kind samen. En daarbij is er gewoon bewezen dat kinderen die van jongs af aan voorgelezen worden, later makkelijker leren lezen, verder komen in het leven. En dat zijn toch wel hele belangrijke dingen. Je brengt je emoties beter onder woorden ook. Ja. Ik bedoel, als je soms in de krant leest voor knokpartij in de discotheek, dan denk ik wel eens van, die is te weinig voorgelezen. Ja, ik bedoel, je kan het ook anders oplossen. Inderdaad. Ja. Nee, maar je kan met lezen heel veel leren. Ja, nou ja, precies. Ja. Het is dus heel goed, want dat zou dus van de uitzending van... Ja, ik las dat een kind die naar de basis of naar de kleuterschool toe gaat, die is voorgelezen, heeft een woordenschat van 4000 woorden. En een kind die dat niet is voorgelezen, heeft een woordenschat van 3000 woorden. Dat is nogal een verschil. Ja, behoorlijk inderdaad. En dat wordt alleen maar groter. Naarmate kinderen ouder worden en zelf gaan lezen en voorgelezen worden, wordt het verschil alleen maar groter. Ja. Dus het is echt enorm. Het is nou de Juster Uiteinzet, de Nationale Valleiswieken. En dan ben ik heel vaak bekende Nederlanders en bekende Friesen, die dan op visite gaan en die zullen vallezen op Squalen. Dat is echt een goede zaak? Ja, denk ik wel. Ik bedoel, het is sowieso altijd goed als er heel veel aandacht aan besteed wordt. En ik denk dat een boel mensen een voorbeeld nemen van andere mensen en bekende Nederlanders en daar dus misschien het ook wel gaan doen. Ze weten een stukje cent. Ik ben wel hele oude beelden. Dat is mijn hele jonge Reense Westra, maar we hebben er een stukje van. Toet, daar gaat er. Paul en Eva kunnen van schrik geen stap meer doen. Ik ben niet hetzelfde als andere mensen. Meestal zie ik eruit zoals nu. Maar soms ben ik anders. Iets anders, wat dan meester, riep Dennis, die naast Sita zat. Hallo kleine muis, gromde een enorme beer. Kom je bij me wonen? Nee, dank je, piepte de muis. En nog even, Antoinette, om waarom te komen op die huiden. Want de memmen die lezen dus wel voor. Maar waarom is het echt belangrijk dat die huiden van lezen? Ik denk ook voor de intimiteit tussen kinderen en vader en kind. En ook voor het lezen, het samen bezig zijn. Maar lezen zij oors? Ik denk dat ze andere intonaties gebruiken, andere manieren van voorlezen. Dat je ook andere gesprekken hebt met een vader als dat je met een moeder kan hebben tijdens het voorlezen. Dus daarom pakken allebei andere dingen eraan. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Ja, pakken ze nek orenboeken? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat vrouwen... Ja, dat is natuurlijk wel heel persoonlijk. Maar ik denk dat vrouwen dat soms wat te zachter en mannen toch wat meer de stoerdere boeken hebben. En misschien wel meer een beetje de echte mannenboeken. Ja. Dus daarom is het heel belangrijk. Aangezien we toch al een onderwijssysteem hebben waarbij mannelijk gedrag niet heel erg wordt gewaardeerd door de meeste docenten, denk ik dat het goed is dat we dan in ieder geval stoere verhalen aan onze zoons voorlezen. Ja, zo is dat. Is een favoriet boek? Wat is die favoriete jongensboek? Die in huid dus altijd doet Sjoerd nog liedje Sjoerd weer? Ja, het Chameleon. De Chameleon? Allemaal, ja. En wat is daar zo speciaal om die boeken van de Chameleon? Ja, heel avontuurlijk. En je zat zo ook in die boot en het kon eigenlijk niet, maar het kon. Dat was prachtig. Ja, schitterend. Ja. Is er dan Ian van zoiets van, ja, dat is eigenlijk toch wel de mooiste? Of is er al jaren hetzelfde? Oh, dat weet ik, nee, dat kan ik me niet eens herinneren. Eigenlijk zijn ze allemaal hetzelfde en allemaal net iets anders. Maar gewoon puur dat je de fantasie, de grenzen van de fantasie weet op te reiken door zo'n boot die altijd meer en meer en harder kan. Ja, dan denk je, dus in je hoofd is meer mogelijk dan in de echte wereld. Dat is gewoon prachtig. Ja. Want dan lees je hier al je bennenboeken op tafel. Welk bennenboek is nou heel populair, Antoinette?
Ja, sowieso met de Nationale Voorleesdagen is er altijd één kinderboek wat eruit gekozen wordt. Dat is dit jaar inderdaad Krokodil. Ja? Ontzettend leuk, goed verhaal. Maar ja, ik denk dat heel veel mensen ook bijvoorbeeld de Gruffalo wel kennen. Een heel bekend boek. Nederland doet het heel goed op het moment. Ja, en een heel stoer vaderboek is ook wel weer Temmerton. Dus Timmerton, dat is een keuze genoeg. Ja, er is inderdaad heel veel keuze. Ja, want het doet ik liets wie. Ik werd altijd vallen en toch is huid eigenlijk. Hè. En die fantaseerde er echt wel op los. Toch ook wel, ja. Ja, toch echt wel. En Roald Dahl, die bij ons dus heel erg populair. Maar de fantastische meneer Vos, kan ik me nog goed herinneren. Lees jij eigenlijk ook voor? Ik lees er ben ik voor. Ja, ik ging naast een klik naar hoes. Dan krijg ik een tiert, dan kijk je nog even vallen lezen. En wat vind je leuk om voor te lezen? Ook wel benieuwd. Ja, dat scheelt heel erg. Dus, de liedste, mijn zoon, die wil heel graag draken en dinosaurus. Ja. Maar dat vindt Oortje niks van. Dat is een famke. Maar jij fantaseert er dan ook lekker op los nog? Of? Ja, ik vind eigenlijk die sprookjes, die ben redelijk gruwelijk. Ja. Dat is kop eraf en alles. Heel veel bloed en ellende. Ja, een heel soort bloed en ellende. En dat maakt dan een beetje van, nou ja, hij biedt er misschien bil of zo. Ik moet er wat op verzinnen dan. Want ik wil weer net dat ze opgroeien met van die vreselijk misselijkmakende sprookjes. Maar hier stond vroeger echt een favoriet boek? Ja, van alle leeftijden kan ik me ook wel iets herinneren. Maar inderdaad, van toen ik heel jong, Pluk van de Pettenflat, Rupsje nooit genoemd, al die gaatjes in de bladzijde. Dat was altijd heel spannend. Ja, en toen ik ouder werd, de 5, om zelf te lezen, de 5 detectives. En toen ik weer wat ouder werd de Thea Beckman. Dus ik heb altijd wel heel veel gelezen. En hoe kunnen wij nou met uw strijden verzorgen dat de huiden dus meer vallezen zullen? Nou, hoe laat is het nu? Het is nou, het is de eerste uitzending, dus het is 10 voor zo'n. Nou, ik zou zeggen, televisie uit en boek pakken. Een boek pakken, zo is het. Ja. Nou, jongens, de tierentanken van je komst zit er alweer op. Ik zal lekker naar huis, want ik moet, ze zitten te wachten. Voor te lezen, ja. Vallezen. Want zo 4 maanden, dan ben we weer, dan zullen we vooruit naar het Frieske Twastriet Kambuurtje Sportclub Heerenveen. Waar weet, dan hoe dan ook nog een hele gezellige jongen. Dag.